Welkom bij de laatste aflevering van dit seizoen van Mike's Reviews. Het is vandaag tijd voor het bord, de Wima Blade 6. Daarnaast is het tijd voor de tablethouder van Target en de Scolia. Welkom bij Mike's Reviews. Ja, daar zijn we dan. Een special. We gaan vandaag even kijken naar het bord, naar het telsysteem. Met de tablet van de houder van Target. Laten we beginnen met het bord, de Blade 6. Het nieuwe bord waar de PDC nu ook mee speelt. Momenteel heb ik niet het bord van de PDC beschikbaar. Ze zijn helaas uitverkocht. Misschien tegen deze tijd zijn ze alweer aanwezig. Het bord zelf. Het bord ziet er een stuk cleaner uit dan de Unicorn borden die we gewend zijn. Het bord is vooral een stuk zachter. Een paar spelers hebben er ook wel wat moeite mee. Dat de punt komt dieper in het bord. Maar ze blijven wel beter zitten. Dus het is een positieve verbetering. Ten opzichte van de Blade 5... zijn de randen iets dunner geworden, waardoor je iets minder bounces krijgt in het bord. Het bord gaat iets langer mee. Je hebt drie soorten borden. Die gaan alle drie even lang mee in principe. Alleen de borden worden iets zachter, waardoor de pijl nog beter het bord inkomt. Ik denk dat dit een van de beste borden is die er zijn samen met de Nodor borden. Maar toch raad ik hij zelf de Blade 6 aan. Zeker het kijken waard bij Dutch Shop midden Nederland. Dan de tablethouder van Target. Officieel Dart Connect dealer. Gaan we niet gebruiken vandaag. Wij gaan het Scolia systeem gebruiken. Die staat al klaar op mijn tablet. Ik ga eerst de tablet erin hangen. Vrij makkelijk systeem. Je draait hem los. Je draait hem erop. En dan staat hij erin. De Scolia. Het heel mooie systeem. Het bord hangt. Gaan we zo laten zien. We gaan zo ook een partijtje spelen om te zien wat het bord doet. Je kan hier verschillende dingen kiezen. Ik heb even het online gedeelte laat ik even buiten beschouwing. Ik laat even het manuele gedeelte zien. Je ook zelf kan gebruiken. Je kan een game starten. Je kan around the clock doen. Je kan krikken doen, daar krijg je allemaal mogelijkheden voor. Around the clock kan je jezelf trainen. Bob 27, een heel moeilijk spelletje, die kan je hier ook doen. Dan heb je hier de keuze, je kan ook custom doen. Dan kan je hier invullen wat je wil doen. Veel spelers spelen ook wel eens 1001, goed om te trainen. Hier zo kan je invullen wie er gaan spelen. Nou, ik ga zo meteen tegen Jetsen spelen, even mijn collega's. En dan gaan we laten zien hoe het systeem werkt. Het lijkt mij een slim idee om bij de baan te gaan en het spel te starten. Dan is het tijd voor de grote test van het elektronische dartbord. Gaat hij goed tellen? We gaan het meemaken. Ik ga spelen tegen Jetsen. En we gaan zien wat het doet. Ik mag zelf beginnen met Boel. Wie het dichtst erbij zit, mag beginnen. En we gaan kijken wat het systeem doet. Tussentijds ook wat uitleg geven. Nou, daar gaan we. Eén pijl voor de Boel. Ja, hij registreert dit alleen als een 25. En kijk wat hij nu dus doet, is dat hij de millimeters van de pijl gaat noteren. Dus als je... Succes, goede pot. Dus als je daar vlakbij zit, gaat hij dat berekenen. Er komt nu in beeld te staan wat we gaan doen. Nou, ik ga gewoon gooien, dan zie je zelf wat er gebeurt. Je ziet dus heel goed, hij ziet echt perfect waar de pijlen landen. De software van de Scolia is heel goed, wordt aldoor nog up-to-date gehouden. De aanschafprijs is vrij hoog, maar daarentegen krijg je wel altijd gratis updates en hoef je er nooit voor te betalen, dus je zit niet aan een abonnement vast. Zelfs pijlen die iets wat raar onder de 20 zitten, vallen er ook goed in. En zoals je hier dus nu heel mooi ziet, als je een bounce out hebt, reageert de Scolia daar perfect op zonder dat je iets aan de tablet hoeft te veranderen. Wat mijn collega nog steeds aan het gooien is, zie je ook in het scherm meelopen de scores per persoon. Dus dan kan je echt zien wat je elke beurt gegooid hebt. Zoals deze bounce out ziet, herkent hij dus ook. Hij ziet het niet altijd meteen, maar hij ziet wel een hoop. Dus je hoeft bijna nooit aan de tablet of aan je computer te zitten. Het enige wat wel verplicht is bij aanschaf van een Scolia is een internetkabel naar je bord toe. Dat is echt het belangrijkste wat er is.
dat ik zelf even moet rekenen en dat compleet fout gaat. De Scolia geeft ook aan wat je eventueel kan gooien. Dus hij raadt nu aan om voor 17 te gaan. Nou, dat gaan we dan ook even proberen. Die hebben we raak. Dan gaan we naar de dubbel 12. Die zit er veel te ver vandaan. En die gooien we ook niet. Hij geeft dus ook aan wat je moet gooien. Zoals mijn collega gaat nu voor de triple 20 dubbel 4. En nu heeft hij dubbel 19 over. En dat berekent ook Skurula meteen. Dus het is niet dat je moet wachten totdat je drie pijlen gegooid hebt. Dat is wel het handige voordeel van dit systeem. Kijk, dat is de eerste pijl. Dat rekent hij dan ook meteen. En dan rekent ook meteen je dubbelpercentage uit. Je ziet ook mooi de gemiddeldes meelopen. Dus je first 9. Die is van mijn collega 39. En die gaat hij nu opbouwen richting de 50. Wat je nu ziet is wat mijn collega hem weg gaat zetten. En dan gaat Skurila ook meteen zo meteen weer zeggen wat hij moet gooien. Zelf sta ik nog steeds te ver weg, maar dan krijg je in ieder geval geen melding van u staat te ver weg. Dat is wat positief aan dit systeem. Als je ziet, gooit hij nu de eerste triple en dan rekent hij meteen mee. Dus hij gaat nu waarschijnlijk naar de single 14 toe. Gaat hij niet, hij gaat naar de dubbel 18 toe, dus hij gaat tegen het systeem in. Maar dat werkt wel. Hele keurige finish hier. Hele keurige 107. Goede laatste ook meteen. Gaan we ook meteen het hele systeem uittesten. De spanning is hier om te snijden. Zoals je ook ziet, de Skurula gaat per pijl meteen je gemiddelde bijstellen. Dat is wel heel leuk om te zien, maar tegelijkertijd kan dat ook afleiden. Ik denk dat je dat ook allemaal uit en aan kan zetten. Dat is wel heel leuk aan dit systeem. Je kan er heel veel mee. Zoals je ziet gaan we nu richting een finish, beide nog rond de 50 en 60 gemiddeld. Mijn collega zet hem al heel goed en heel sterk weg. Wat ik natuurlijk niet voor onder ga doen. Ik zet hem ook even goed weg. Zodat er een beetje druk op staat. Kijk, daar gaat hij naar de top-tops toe waarschijnlijk, hem kennende. Doet hij niet, hij volgt wel het Skurula systeem, dubbel 16. En die gooit hij. Gefeliciteerd, prachtige wedstrijd. Dan gaan we even kijken naar de statistieken op het scherm. Ik neem u mee. Zoals je ziet, Jetsen wint nu de game. Ik ga nu drukken op wat ik de stats wil zien. Dan komen alle statistieken in beeld, zoals u ziet. Het mooiste alleen aan dit systeem is, dat op dit moment, als je op dit scherm kijkt, dat je kan zien dat Jetsen heel veel in het midden van de triple 20 gooi en ik vooral in het midden van aan het randje van de triple 1 zit. Maar je kan ook nog de punten van de pijlen zien. Dus op het moment hierop druk, dan kan je echt per pijl zien hoe dat gebeurt. En als ik erop druk, dan krijg je ook nog de statistieken daarvan. Kijk, als je erop inzoomt, krijg je het ook heel mooi te zien. Maar je ziet dat Jesse heel veel in het midden van de triple zit en ik toch heel veel aan de linkerkant neig. En het leuke is ook, je ziet hier het scoreverloop van beide. Dus ik ben groen, dus ik ben de slechtere. En Jetsen is de rode, die is de wat betere. En die is ook altijd bij. Die werkt ook dat Jetsen tussen pijl 15 en pijl 21 toch beter is. En ik toch in pijl 3 tot 12 wat beter ben. Dat ik iets in en naar beneden ga. Op naar de eindconclusie. Dat was de Skolia, de Target tablethouder en de Winma Blade 6. Zoals je zag in de Blade 6 wel wat bounces. Maar dat komt vooral omdat je niet hard genoeg gooit. We hebben twee zachtere spelers die wat zachter gooien. Dus dan vallen ze snel uit het bord. Je hebt ook de werking gezien met de dubbels. De bouncer die je meteen goed meetelt. En dat die toch niet altijd helemaal correct is. Maar wel heel scherp. Wat dat betreft zeker de aankoop waard. Ze zijn hier op voorraad bij Dutch op Midden-Nederland. Is zeker het aanraden waard. Wij willen graag Dutch op Midden-Nederland heel erg bedanken voor het opnemen van dit seizoen van Mike's Reviews. Wil jij nou nog een seizoen zien? Wat wil je dan zien in dat seizoen? Laat het achter in de comments hieronder. Abonneer je op het YouTube kanaal van Dutch Actueel. Komt nog heel veel meer leuke content aan. En dat was het. Laat een blauw duimpje omhoog en tot de volgende serie.